De trekwij en 910 tussen Driezem en Huisternoord is 3 weken dicht. De dwarpen Westergeest, Oudwoud en de Triemen verwacht je dit terug. Extra verkeer en hebben daarom fietsjes en bordjes langs de dijk zet. Dat zijn eigenlijk die sloeproutes waar we de baan ook fietsen. Met de 3 dwarpen hebben we om tafel zitten. Wat kunnen we doen om in elk geval het sloepverkeer wat je langs komt rustig door het dorp te begeleiden. En dan ben er de besturen, de afzonderlijke besturen, met er eigen ideeën van fietsjes en teksten erbij. En samen hebben we de meesten wat waskouwen. Maar dat er extra verkeer komt, daar kunnen we van uitgaan. De trekwij is voor het gebied een belangrijke verbinding en het asfalt wie neder om vervanging ta. De dik is een onderhoud daar en wat inhoudt dat wij wat frezen gaan en weer een nieuwe deklaag aanbrengen. Hier en daar nog wat reparaties aanbrengen. De zijkant die blijven zitten, dat is beton, dat kan ik volle langer mee. Er is aan de voorkant bij de onlees ook een nijtacht om dat zitten te laten. Er wordt alleen een nijlaagje asfalt ertussen die. Voor automobilisten betekent dat omrijden. Het had altijd impact dat een dik dicht is. Het is voor de regio vervelend, maar er zijn wel prima alternatieven. We gaan een omleidingsroute, wat eigenlijk ook best wel een goed alternatief is. Men denkt dat het een heel eind om is, maar als het uitrekent is het 5 minuten extra. Dus dat valt op zich wel ta. Vanaf de morgen voor de dag staan dat het een stuk drukker is. En dat werk wordt er verwacht, want er is wel een omleidingsroute, maar dat is heel alleen voort. En dan snap je wel dat degene die een beetje bekend is, die ziet het een andere route. We hebben wel vaker de trekwij er wel eens uitgaan en weet je direct smoor ook. Dan komt soms haast iets wat hier maar komen. Hoe 3 weken is het onderhoud om de trekwij klaar.